Motherfucker. Oh, yeah, thanks. The accident tickets. God, Joe. Okay. Danger, boy, are we still having
more song, guys. Are you guys ready for one more? Alright, guys. Let's do one more then. Zullen we die doen? Nee, doen we in... Ja. Ja, hè? Ja, maakt mij niet uit, want ik weet toch niks meer. Dus alles kwijt. Ik had een snelle voor de laatste, maar ik kon het niet laten. Nee. Ja, we kunnen sneller. Sneller doen? Oké. Ja. Wat gaan we doen Ik weet eigenlijk? het niet. Die ene die altijd... Sneller doen? Die ene van zegt van, we moeten eigenlijk sneller spelen. Bliss doen? Ah, is wel leuk. Ja, we doen hem. Mag wel. Hier? Niet? Wel doen? Oké. Dankjewel. Zo meester maar. Thank you. Dankjewel Paul voor het organiseren. Thank you. Dat is eigenlijk de hosting. Dat we hier mochten zijn. Ja, Paul! Paul, kom. Kom hier. Steve. Het was een ontzettend leuke avond en er zijn helaas nog een paar mensen die zijn vergeten even het entree te betalen. Dus dat kan gelukkig nog. Aha! Ik heb nog niet betaald. Ja, volgens mij ging iemand met de hoed erop of zo. Ik weet het niet.